Vuurwerkdieven opgepakt. We hadden het net al over vuurwerk. Ja, als er vuurwerk wordt verkocht, zijn er helaas ook dieven. In de nacht van zaterdag op zondag hebben onbekenden vuurwerk gestolen bij een verkooppunt op Santa Rosa. De politie kreeg iets voor 3:30 's ochtends een melding en trof bij aankomst een bewaker aan. Die was vastgebonden door de dieven. Daarna hebben ze verschillende dozen met vuurwerk gestolen uit een container. En in de vroege zaterdagochtend is een 34-jarige man gearresteerd na een inbraak op de Caracas Bayweg. Daar is het slot van een zaak geforceerd en zijn er mensen weggegaan met een voertuig en een grote hoeveelheid vuurwerk. Er werden daarna 2 mensen in de buurt van de Jumentoweg aangetroffen, maar die bleken niks te hebben gedaan. Wel werd later in de Mondi de 34-jarige man aangehouden die wat te maken heeft met die vuurwerkroof. Dus in het tweede geval is er daadwerkelijk iemand opgepakt. In het eerste geval wordt de zaak nog onderzocht. En de politie benadrukt dat iedereen die gestolen vuurwerk koopt, zichzelf ook schuldig maakt aan een misdrijf.